Nieuw thema ondernemersprijs. Zandakker naar finale OLS. Het is vandaag 8 juli, dit is het Pelemaasjournaal. Joost van der Weijden, voorzitter van het organisatiecomité van de Venrays Ondernemersprijzen, presenteerde maandag het nieuwe thema Onderscheidend Vermogen aan de voorzitters van de regionale ondernemersverenigingen. Met dit thema in gedachten gaan ze op zoek naar geschikte kandidaten voor de Venrays Ondernemersprijzen van 2015. Jaarlijks kiezen de voorzitters van de ondernemersverenigingen uit regio Venray kandidaten uit hun achterban, waarbij ondernemerschap als hoofdthema voorop staat. Schutterij het Zandakker Gilde Sint-Jan Venray is door op het Oud-Limburg Schuttersfeest. De Venrayse schutterij is een van de 76 schutterijen die zaterdag mogen terugkomen naar Grevenbicht-Papenhoven om te kavelen. Tijdens de eerste dag van het OLS viel bijna de helft van de schutterijen af. Venray wist zich wel te kwalificeren. Voorzitter Bernie van Lierop is blij dat het Zandakker na een aantal jaar van afwezigheid nu weer doorgaat naar de finale. Ja, dat is een hele geruststelling, laat ik het zo zeggen. We zijn 2 jaar geleden, was het voor het laatst dat we naar de Kavelzaterdag mochten. En in het begin met alle voorbereidingen verliep het niet helemaal lekker. Maar uiteindelijk was de ontlading afgelopen zondag heel groot toen we in ieder geval de eerste 2 rondes eraf hadden. Normaal ga je dan na de pauze nog door met de kaveling. Alleen ja, de hogere heren, laat ik het zo zeggen, hebben besloten tot vanwege de weersituatie de wedstrijd weer stilgelegd. Het feit dat de schutterij naar de finale gaat was echter niet het enige Venrayse hoogtepunt. Een van de jonge leden wist zondag een andere bijzondere prijs binnen te slepen. We hebben echt bewust de afgelopen jaren geïnvesteerd in de jeugd. Dat betekent dat ook een van onze belangrijkste functies, de vaandeldrager, naar een zeer jeugdig persoon is gegaan. Jarno Lamers, 16 jaar. En tot ieders verrassing heeft hij afgelopen zondag de eerste prijs behaald in de categorie oude exercitie. En dat betekent toch dat hij wat oude rot in het vak heeft verslagen. Dat is natuurlijk een geweldige stimulans ook voor de jeugd. Aanstaande zaterdag worden de schietwedstrijden rond 11 uur 's ochtends hervat. Dan wordt er in verschillende rondes geschoten totdat er een winnaar overblijft. Van Lierop is realistisch over de kansen. Wij gaan zeker niet als favoriet erheen. We gaan gewoon beginnen. We doen onze schoten en we zien ronde voor ronde wat er van komt. Ik merk met name vanuit andere regio's dat de druk wel bij ons wordt gelegd. We hebben een gedeputeerde die uit Venray komt, die roept al maanden dat wij hem gaan winnen. Maar we blijven lekker in de underdog, we schieten onze rondes hopelijk en dan zien we vanzelf aan het schip strandt. En of het OLS dus volgend jaar naar Venray komt, daar moeten we even op wachten. Rond 5 uur 's middags hoopt men zaterdag een uitslag te hebben. Op zaterdag 16 augustus aanstaande zal er wederom door de fietstourclub uit IJsselstein de Peter Winnen Classic worden georganiseerd. Deze toertocht voor de sportieve fietsers wordt inmiddels al voor de 7e keer georganiseerd. In de loop der jaren is dit evenement een vast onderdeel geworden van de landelijke fietstoertochtenkalender, waarbij we niet alleen deelnemers uit de regio, maar ook van midden uit het land aan deze tocht zien deelnemen. Bijzonder is het feit dat deze tocht met 3 sterren van de NTFU is beoordeeld. Op Pelemaas TV is vanaf zondag 13 juli om 10:30 wekelijks een religieus programma van 10 minuutjes te zien. Daarin wordt telkens het evangelie van de zondag voorgelezen en aansluitend wordt er een overweging gehouden. Enkele priesters en diakens uit Limburg verzorgen deze uitzending. Ook Deke Smeets van Venray werkt aan deze serie mee. De opname van het programma en de inhoud daarvan wordt verzorgd door de stichting Accideo. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie en deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het bewolkt en geruime tijd droog. Morgen overdag is het koel weer. Er zijn langdurige perioden met regen. Het wordt maximaal slechts 16 graden. Na woensdag klaart het op en krijgen we mooi zomerweer. Dankjewel voor het kijken en heel graag tot donderdag.